Dus die 24 februari is de dag dat de Olympiërs op visite mochten bij de koning. Ja, en schattig, er in de oude Veen 2 jonge otters binnen. En we in Bient praten over Business Angels. Heel goed, welkom bij Bient. Stel, je hebt een soort yield en de rente van de bank vind je eens net genoeg. Dan investeer je dit in een startende ondernemer met een goed idee. Dat is haast. En via de deel 2 van de street die het biologisch boer Ton de Groot viert om zijn kei weer waarom te krijgen. Ik zei tegen de politie, jullie rijden niet met mij. Ik zei, ik kom er niet bij. Ik zei, ik kan niet aanzien. Ja, die het ambitie om een Oscar te winnen. De oor vindt eerst theater wel best genoeg. Hoe dan ook, deze week speel je Sjoerd Blom en Romke Gabe draaien de haarrol in het stuk De Held en zijn sokken van het theatercelskip Zult. In dit stuk kroepen ze in de hoed van de jeugdhelden Tom Sawyer en zijn vriend Huckleberry Finn. As we proudly present Tom Sawyer. Two coats. Two coats! Look, you got a good life. You don't need to go to school. You can do what you want when you want to. Would you mind if I tagged along? Just better not get me busted. I mean, when's the last time you could slosh your block full of wash on a mile of fence? Look at him smiling and having a time, and all at my expense. Hey, Joe! Ja, dit binnen films zien uit 73 en uit 2013. Want tafel Sjoerd Blom, hij is Tom en Romke Gabe-draaier Huckleberry Finn. Ja man, niet ziet dat krijgt de schijn. En ik zeg al wat broers, want liep het er een beetje op, Tom? Ja, nou ja. Of Tom, zei ik nog een huis, Sjoerd? Ja, dat accepteer ik nou inmiddels. Maar wie is dan een stukje mij dat zo'n verven wien? Nou, dat Sansen hebben wij er ik u, dus ja, die is een heel soort herkenning. Ja, leuk. Oké. Vertel eens eventjes, hoe kwam je hem er nou bij om dit stuk te doen en erom uit te doen? Want Zult is wel een apart theatercelskip, hè? Ja, Pieter is wel heel erg een beeldje in de regisseur. Pieter Stellingwerf, ja? Pieter Stellingwerf en samen met Kees Botman. En ik wie al een paar keer jaren vregen voor Zult, maar toen zit ik eerst bij Jarwut en later zie ik in mijn afstudeervaststelling. En nou wou ik wegvregen en toen dacht ik, ja, nou, het ken in de agenda. En dan wou ik het gewoon doen, omdat ik heel graag een keer met Pieter geerwerkje voer. En toen later heb Tom, of Sjoerd... dat begint ik al. Heb Sjoerd vregen om ik maar uit het wan, zodat we met z'n tweeën dit project Hij moest hij oerhellen. Ja, een beetje wel. Ik ging namelijk eerst dit jaar bij mijn opleiding ik al een vaststelling dienen. En dat rond net heel goed, het werd me eigenlijk iets te druk. Dus in eerste instantie, nou ik ben het cynisch, maar ik dacht, ja, ik vond het wet dat ik mezelf vastzet eindelijk. En toen had hij eigenlijk gezegd van, oh, maar gewoon dwaan, hartstikke leuk. En daarom had ik gezegd van, nou prima, doe ik mij. En dat is hartstikke goed uitgepakt. Hey, ik moet eventjes ingrijpen, want ik geloof dat er iets is met die microfoon. Oh. Kist er niks aan het dat wordt even makkelijk. Geef wij eventjes naar een oorverhaal, naar een filmpje daar. Want die hebben we gelezen in. En dan lossen we dat op. Ja, want we zorgen Joet weer op de plaats van Tom de Groot. Zijn vee is in beslagname, misschien weet je dat nog wel. En hij krijgt de kei nog altijd net waarom. De Groot is al 20 jaar een eermerk wegeraar. En zei dat hij in de finale heksenjacht ondergong is, zien hem. Hij viel hem de slachtoffer van en dat heeft dan heel soort invloed op zijn gemoed. Ik zei tegen de politie, jullie rijden niet met mij. Ik zei, ik kom er niet bij. Ik zei, ik kan niet aanzien. Ja. Ik moest niet sliepen. Nee. Ik heb tijd wel vaker last van. Ik ben heel nacht werkeloos. Dan wil je wel net een tankje van die beesten. En dan ga je de plaat maar weer uit en dan begin je weer uit te vinden. Dan begin je maar te schreeuwen. En zo kwam ik op het idee om dit in te doen. Per heen eis ik ogenblikkelijk teruggave van al mijn dieren die door uw dienst Jan Campus in beslag zijn genomen. Helpt het? Helpt soks?
Weet ik niet, met jou meer wordt opluchting. Dan denk ik, nou, ik ga wat dingen, dan weet ik ook goed denk. En dan zie ik weer even naar mijn maat, zeg maar, die ik kwijtraken ben. Mijn beste maat, zeg maar, hier. Rouwkaart van Bramsma. Die heb ik op mijn bed hangen. Praat nog geregeld zijn man. Sinds 92 lukt ik daarmee op om alles van te krijgen, zeg maar zeggen. Alles mannen beleven wat er in die jaren na je bad is, zeg maar zeggen. Ik een strijdberman. Allereerst, ja. Onvoorstelbaar. Hield ik nooit daar. Nou, zullen we even... Moet ik nog water hebben, Tom? Nee. Dat hebben ze nog? Dat hebben ze nog van net van mij. Ik zal even zien, maar klopt het wel. Ja, het herseninfarct gewoon. En ik toch zien dat er daar toch wel een dreun van kregen had. Dat hij shut wel dat er wat dingen worden moet. Maar wat er beginnen moet en hoe er het dwam op dat moment, dat shut er net. Nou, dat zei ik. Dus ik zei van, nou ja, dan pak de trekker en dan scoot nou al die rotzooi even fut maar de scoer en dan doet er dat. Maar zelfs zullen er net aan beginnen. Het lukt hem net. Ja, get de moeders gewonnen, denk ik. Ja, want die steert hier ook maar wat voor niks. Dat heb ik in september 2011 gewonnen. En nou ja, de winter van 2012 zeg ik Mercedes, zeg meneer, we doen begonnen er sodemieter aan die man. Dat ze wat hier in de zeuren en oerloer. Nou ja, dan denk je, het valt daar wel mooi, maar ja, dat gaat nou gewoon terug. No? Dus ja, nou let je net meer los. Dat zijn vervelende dingen dat je daar de boer op komt. Want je denkt altijd dat je zo om de hand, maar zij is net. En het kan het gevolg wel weg van al die spanningen die ik jarenlang gewoon heb, zeg maar zeggen, maar dit hele gebeuren. Dat zou een dikke zien, dat kan best uit voortkomen werden, zeg maar zeggen. Want ja, het gaat jou net in de koude klein zitten, wat jij en mij maken even zelf. Hè? Bij Rutger Thijssen zo, die ook lid van hetzelfde team is. Ze zijn in slechte conditie. Ja. Ja. Dat hebben ze zijn en dat binnen ze absoluut net. Nee, dat vind je het wel verklaren. Ja, maar koers ik wel chance. Ze winnen net fel over benen. Nee, hoor, mensen niet met schelen hij een keer hoor. Die zeggen, hij was jongen dat ze opladen waren, die beesten zijn gewoon lastig. Ja. Die goed zware dier. Klopt. Die gaan niet een meneko bij. 4 en 21 van Bergsma achter elkaar met de pijl. Hartstikke idee. Zo. Ja. Ik krijg Sven nou een hele klauw, joh. Zie je, daar zit het. Maar het was niet genoeg. De wiepje die ik ga, dat is wie Spakers Laan, want het is die vrouw hier, de wiepje. En nou ja, die heb ik 40, 50 jaar lang. Die wil ik eigenlijk niet graag kwijt. En in het Rijvoort. Ik hoop dat ze een beetje goed verzwaren en dat ze net van home willen laten, want dat zou ik nog krijgen terug werden. Om nog minder uit te zien laten dat ze hier wel gaan met, zeg ik maar zeggen. Want die beesten ben ik al wat bereizen natuurlijk. En ja, en dan heb ik nog kalver bij. Nou ja. Ik hoop net dat het spel wel brengt, want voor die beesten net best om ze te verrijken. U te vertrouwen om jou in. Ja, ligt het net weer op. Ja, Tons die zorgen we weer bij Tom de Groot. Ja, aan tafel nog altijd een Sjoerd Blom en Romke Gabe draaien. We hebben het, ik heb maar zo het stik De Held en zijn sokken. Gaat door Tom Sawyer, Huckleberry Finn. Nou, we hebben er al een heel soort, of in ieder geval, we hebben er al wat over verteld. Ik wil even beginnen met dit wat op tafel ligt. Vertel eens, dat is Tom Sawyer, spelist? Ja, dit binnen kostuums. Die weer maken door Diana Bonnema. En ja, ik vind het altijd wel leuk. Elke keer had een broek. En ja, het is al je maken van een soort schoenachtig spul. En ja, ik ben heel karikataal, of hoe zit ik me? Karikatuurachtig. Ik ga dus nou met zo'n wipke. Nou, waarom had hij op dan? Want ik weet, het is een verhaal over jongens, ja, de echte jongensboeken. Hè? Die jongens die fretten van alles uit. Ja. Vertel eens een scène. Nou, het stick is cartoonesk.
En Diana die het maar de kleding is er daar ook wel heel goed op inspelen, zeg maar. En elk personage heeft een pruik, zeg maar, van dat skomachtige spul. En daardoor wordt het heel gruts en een beetje cartoonesk, zeg maar. Dus de kleding die versterkt het enorm, zeg maar, qua beeld en wat te joggen. En ik als personage, zeg maar, heel erg. Ja. We worden al hier eigenlijk een stripfiguur. Ja, dat is het. En dat wie het ook vanzelfs. Dan vertelde Skrek al dat je het mooie naam heeft. Zo van, nou kom op jongen, doch even mooi. Waarom moest je eigenlijk net? Nou, omdat ik hier eerder in een vestiging speelde, together met mijn opleiding. En dat wie me eigenlijk al wat te druk. Dus daarom woe ik het in eerste instantie net dwan. En toen had hij dus eigenlijk onderdruk met mij. Maar als gewoon dwan, hartstikke leuk. En daarom ben ik er nou bij komen. En uiteindelijk is het gewoon hartstikke tof uiteindelijk. Ja, want Robke, waarom is het een leuk stuk? Ja, het is gewoon... Sjoerd en ik, die kennen echt in het stik, zeg maar. We zijn qua jongens spelen we, maar we kennen u... Zeg maar, hoe wij vroeger waren als qua jongens, kunnen we herbeleven in het stik voor uzelf. Dus wij mochten in de repetities van Pieter gewoon echt oude oeren. Nou, neem eens een voorbeeld, want dat vind ik... Een voorbeeld. Bedoel je van het oude of gewoon wat? Nou ja, wat een mooie scène. Op een gegeven moment zit er een schrikmoment in de voorstelling. Dan komt Huckleberry Finn, die komt maar iets op. Ik vertel net wat dan vertel ik iets wat heel leuk is, wat mensen kunnen jammatten, zeg maar. Ik kom er iets op, maar een kastje en daar... er gebeurt iets mooi en dat is gewoon een heel mooi moment, omdat het hele publiek, die schrikt zeg maar zich het apensoer. Ja. En daarna beginnen wij een soort van spooky scène met een kat en Huckleberry die vindt die verzint dat helemaal en die neemt Tom mooi zeg maar in dat verhaal. En Tom die wil graag Huckleberry Finn wijzen, dus Huck die maakt het heel mooi en spannend. En uiteindelijk gingen ze dus op pad naar het badpaviljoen, wat hebben we in je geesten. En er gebeuren allerlei dingen. En die scène is gewoon heel tof. Waarom is die mooi? Waarom is die bijvoorbeeld als een acteur mooi om te spelen? Omdat het totaal zeg maar, uit die zelfstappenkist en we een heel groot maatje, zeg maar. Dus stapst helemaal het ingeleefde naturalistische spel stapst uit. Mm. En dan maken ze het gewoon heel vet en komiek. En dan na de tier, dan komen wij weer in het hakje. En dan tikken we elkaar aan. En dan... Ja, is dat moeilijk, hè? Want je bent jong. En dan had je zijn leven dicht bij het publiek, hè? Ja, nou wat ik wel heel fijn aan vind is... ik vind scènes die dicht bij jezelf lezen vind ik moeilijker. Omdat ze dan maar eens terugriepen eigenlijk naar eigen herinneringen. En daardoor een emotie hel je. En dit is, ik vooral met Romke, totdat we elkaar al lang kennen, ben we best wel goed op elkaar inspelen. Mm-hmm. En dus voor u is het gewoon echt helemaal erin doeken. En dat is ik zeg het nou, je hebt er nou ik wil in. Ja. Hey, ik wil even nog wat hoors, want ik zei het kreeg al in de inleiding. Er is iemand van je die zei, wat is niet dream? Een Oscar. Dat wist ook net. Dat wist ook. Ja, dat weer. Jongen, dan moest wel een flinke set ballen hebben, was dat zo. Ja, precies. Nee, dat is een... wist ik wie toen ik tredje en toen... Ik kwam dus van gitaarles en ik zei tegen in de auto... Mijn levensdoel is van nou, ik wil een Oscar winnen. En ja, dat is een groot doel. En wat is dan jongen dan? Nou ja, wat wie de trigger? De Oscars, ik wist dat die er winnen. En gewoon, als je dan op dat podium stiert en 1 miljard mensen die zeggen naar die hoesto... Nou, die Oscar beet has en hoesto gewoon de beste van de vrouw best... Dat moment, het is maar 2 minuten of zo op toneel zien, maar die 2 minuten, die ik mij gewoon zo mooi. Omdat ze dan gewoon uit zo'n geweldige club meesten we dan uitkozen dat ze dan nummer 1 wist. Dan heeft dat gevoel alles wat in het lied stond, een Gouden Gurpen. 2008 is die woel voor het beste bijrol. Ja, bij Jorwet. Ken niet, zo die dwank in? Had hij zijn dreams, dus maar, want het is heel groot en iedereen laat het hem altijd nu en dat. Ja. Maar had hij ervoor geëerd, want mijn doel is altijd, als er ergens voor geëerd, dan helpt het altijd. Ik al hoe jip dus te vergamers en Stuart die het nou al zo vaak dat eruit laken is, maar hij had steeds dus maar dat die dream en ik denk dat hij heel eind komen kan. Ja. Jongens, tegen dank. Ja, is dat, want we wonen eigenlijk snel dat ze de pruik op doen. Dus ja, wat is die pruik nog op dan? Ja, dat is de daar liep ik al een beetje. Nee, daar liep ik al een beetje te vol op. Ja. Vies net? Of beide dan. Even deze even. En dan moest even het gevoel hebben. Wat ben ik aan het woord? Nee, en dan een beetje dit, zo. Even het gevoel. Ja, en dan zei ik, zult je tongens die vierde maar de vaststellings op de skiphelling in hielpen en de vaststellings erin onder mij snijden. Zoek op theatergroepzult.nl voor meer informatie. Yes, helemaal goed. Oké, nou, bedankt jongens. Yo. Succes. Ja.
We weten al hier dat banken net zo happig binnen met het lien van yield. Maar wat nou als je een geweldig plan hebt? Dan kun je de help inroepen van een business angel. We hebben een liedfilm gemaakt om u te leren wat zo'n business angel is. Business angel is de naam voor een investeerder die zijn yieldkunde en netwerk inzet om startende ondernemers te helpen. De eerste business angels wienen rieke Amerikaanse particulieren. Op zoek naar wat meer glamour in hun leven stutsen ze haar yield in grote Broadway-producties. Toch de heren hinnen binnen de business angels neer uit de zaken vooruit verdween. Maar in tijden van crisis, als banken minder gauw yield uitlenen, kunnen business angels een goed alternatief wezen voor ondernemers die het verlet hebben van startkapitaal. Ja, hier aan tafel Angel Bert Mintjes, ondernemer Theo de Jong en bedrijfseconoom Geesje Duursma. Welkom alweer. Ja Geesje, dan woest dit onderwerp behandelen. Waarom krijg? Graag. Nou ja, het is op het moment zo dat een 80% van de financieringsaanvragen net meer honoreerd worden. Dus mensen kunnen moeilijk aan yield komen voor geweldige ideeën. En nou, er zijn meer wegen die naar Rome leiden. En dat is onder de oren via business angels en informal investors. En daarom moet ik het graag over hebben. Nou, je zit er dus twee man, eenmaal yield, hè? Want dat is het ongeveer. Mintjes, vertel eens, jou bent een angel. Ja, we hebben een heel soort bellen om te vragen, vertel er eens wat over. En jou bent eigenlijk de enige die het wonen. Hoe kan dat? Ja, dat kan ik me wel een beetje voorstellen. Kijk, als business angel, dan is toch, je investeert in bedrijven. Dus het wordt vaak geassocieerd met dat je heel veel geld zou hebben. Dat leidt wel eens een keer tot misverstanden. Nou ben ik wel een figuur die bekend is, omdat ik de oprichter ben van de Business Angel Association in Nederland. Dus ik kom wel vaker in het nieuws. Dus daarom denk ik, nou, ik ga hier wel zitten. Ja. En hoeveel geld heb je al geïnvesteerd? En hoeveel bedrijven? Ja, ik ben betrokken geweest bij meer dan 200 bedrijven in het verleden. Momenteel heb ik 8 bedrijven, 8 participaties waarin ik investeer. En waar gaat dat dan om? Wat voor bedragen? Mensen denken altijd dat het om hele grote bedragen gaat. Maar ik zeg altijd, een beetje startende ondernemer heeft vaak aan €50.000 ook genoeg om mee te kunnen beginnen. Het gaat vaak om de eerste stap. Als je de eerste stap financiert, dan komt de rest vanzelf. En hoe gaat dat dan? Hoe komen ze bij jou? Ja, ze weten je vaak wel te vinden. Ze googelen, ze kijken op internet en dan weten ze toch. Maar wat zit er achter jouw naam dan? Business Angel? Ja, dat staat er inderdaad achter vaak. Okay. Ja, als je toch een beetje op mijn naam kijkt, dan vind je dat wel. En zo heb je ook heel veel Business Angel netwerken. Dus voor mensen die een Business Angel zoeken, kijk een keertje bij de netwerken. Er zijn Business Angel aangesloten. En dan vind je ze eigenlijk wel. Ja, dan komen ze bij je. En dan hebben ze een paar minuten om een verhaal te vertellen. Een van zijn persoon is Theo de Jong. Welkom. Wat doe je ook, Krek? Ik ben van Frisia Motors en wij produceren elektrische voer- en werktuigen. Ja. Dat doen we nog voor het vierde jaar. En, ja. Maar dat is vrij uniek, elektrisch. Waarom? Ja, nou ja, dat is een beetje een hype. Elektrische vervoer is natuurlijk body nice op dit moment. We hebben eigenlijk een beetje tellen op de agrarische tak. Dus wij hebben bijvoorbeeld elektrische zitmaaiers. We zijn ook bezig met een mini-shovel. En we hebben elektrische terreinauto's, een soort streekverkeerauto's. Dus wel heel specifiek in de niche-markt hebben we bij ons. Ja. Maar dan kom je dus bij een bank. En wat gebeurt er dan? Ja, nou ja, het eerste heb ik het zelf een beetje op mijn eigen middelen. Dus ik hier wel een start, dat weet denk ik wel het voordeel. Maar inderdaad, toen hebben we ook met mijn bank praten. En in deze tijd is het al slecht. Maar goed, ik kan bij dat wij in een helemaal naaie markt zitten. Naaie economie is totaal in referentiekader. Dus dat krijgt eigenlijk per saldo van tevoren wist al dat het gewoon heel moeilijk praten is. En samen in een account heb ik zijn van nou, wat binnen dan meer de mogelijkheden. Nee, maar even een stapje waarom. Ja. Jou ging naar de bank en je zei ik wil hoeveel toezen hier nodig? Toen ging het om €150.000. Zo. En wat zeiden ze dan? Hartstikke mooi verhaal, Willo, Jerien. Maar wat ken ik voor je dan? Geesje, jij is dat vaak? Dat juist heel vaak. Ik heb begrepen dat 90% van de financieringaanvragen afwezen worden. Op dit stuit? Op dit stuit. Vanwege het feit dat het 80%. 80%, ja. Dus. En dan juist dit verhaal. Hoe is het uiteindelijk dat deelt er toch kwam? Nou ja, in de gesprek zijn we moesten naar oren financiers mogen gieten. En eigenlijk wie het zei van ja, ik heb net een private investeerder die dat de eerste basislessen kent. En ja, ik ga stond mij dan gelukkig, ik heb mijn mobieltje eigenlijk gewoon jongen van nou, wie zou dat in mijn kring waan kennen. En het tweede telefoontje weer raken en uiteindelijk zit Noorderijs op tafel. Waar heb je dan al hier in die telefoon? Hè? Nou ja, goed, ik ben al een aantal jaar een ondernemer op zeer, dus ik heb wel, ja, daar zitten wel 100 nummers in. Dus. Het is een kwestie van inderdaad de goede mensen treffen natuurlijk. Ja. En dan krijg je zo'n sign van de mensen rennen er net maar te keer. Nee. Dus dat is wel lastig. Ja. Nou, maar oké, dan krijg je dus yield. Maar wat zit het zin over? Lees mij eens uit hoe dat traject werkt. Nou, in ieder geval hebben we gewoon een goed om tafel geweest van wat we willen naar hinnen. En we hadden buurt is echt een participatie, dus mijn private investeerder had ik een deel van de aandelen gekregen. We hadden eenmanszaken oerzet naar een BV-structuur. En daarvoor krijg je eigenlijk dan een financiering werd optuigd. Nou, zak is eigenlijk goed start en we gaan echt afspraken maken voor de langere termijn. En wat krijgt die persoon dan in jouw bedrijf?
Zijn aandelen die had gekocht. Daar zit eigenlijk een stukje groeiscenario waar eigenlijk een stukje meerwaarde moet komen. En uiteindelijk heeft hij gewoon een financiering, daar hij gewoon een rentevergoeding voor krijgt. Ja. Net anders dan bij een bank bij wijze van spreken. Nee, maar dit pad meer wees, denk ik. Hoeveel is het ongeveer? Nee, het is vaak een combinatie van aandelen die je krijgt als investeerder. Een minderheidsbelang. Hè. Je krijgt altijd een klein gedeelte van de aandelen. En je verstrekt een lening, net als een bank. Je bent eigenlijk een soort minibank. En als het heel goed gaat met het bedrijf, dan worden de aandelen veel geld waard. En dan verkoop je het bedrijf. Maar heb je ruchten? De rechten? Wat ben je rechten? Als het dan misgaat, dan ben je... Nou, je bent gewoon aandeelhouder. Hè. Dus als het misgaat, ben je geld kwijt. Hè. Dat is all in the game. Dan ben je geld helemaal kwijt. En als het heel erg goed gaat, dan deel je mee met de winst. Samen met de ondernemer. Je doet het eigenlijk samen. Je krijgt een stukje coaching bij vaak. Hè. Dus ondernemers, oud-ondernemers, die zeggen van nou... Ik helpen mij adviezen, de dingen die ik fout die hoe die staat er net weer op nijfouten dwan. Dus een beetje hangt van het pakket af. Even een vraag aan jou. Als je dit nou net kregen hier, wat wie er dan met het bedrijf gebeurt? Dan wil ik waarschijnlijk gewoon een heel iets eenmanszaakje blauw die daar misschien wel een goede boterham aan verzinnen. Maar dan heb ik net zo'n groeiscenario inzetten kent dat we nou eigenlijk toch. Wat verzin je nou dan? Ik had een goede boterham. Je had er nou een hele pak hagelslag op. Nee, alles gaat ik ben bedroeg. Ik zoek naar de toekomst. En we gaan gewoon een plan voor 4 size hier, een scenario deadline en daar groeien we net aan. Dat is mijn goal. Maar jij kon je hoeveel van die voertuigen produceren? De eerste jaar 20, 24 stuks. En we hebben al hier bijna 100 machines verkocht. Dus we gaan een behoorlijke groei. Klinkt dat als een goede investering, Mintjes? Absoluut goede investering. Wat dat betreft, maar dat moet je ook zich realiseren. Hè, van als wij eens een keer in 10 bedrijven investeren, dan 4 worden niks. 4, daar haal je een beetje rendement op. En met 2 groei je echt door. Dus je moet het ook echt hebben van die 2 bedrijven die echt doorgroeien. Wil je je boterham ermee kunnen verdienen. En dat doe je ook? Dat doe ik. Het is mijn levensonderhoud, ja. Nou, dan vind ik het wel mooi om te weten. Wanneer begint er bij jou nou een lampje te baan? Dat je denkt, dit is goed. Ja, dat klopt. Hè. Wat is het geheim? Heel belangrijk. 5 dingen. 5 dingen waar we op letten. Hè. Hoe uniek ben je, wat je doet? Heb je al klanten? En wat voor klanten heb je? Hoe verdien je je geld? Wat is je strategie? Waar sta je over 3 jaar? Maar het allerbelangrijkste is de ondernemer. En we kijken naar de ondernemer. Als investeerder denk je toch, ik moet met die man of die vrouw 5, 6, 7 jaar voort. En Theo, de Jong, die zit nou in Jonker jou. Ja. Had hij bij je kwam weer? Nou, wat gevoel helemaal hem? Ja, absoluut goed. Hè. Ik heb ook begrepen dat hij eerder een bedrijf heeft gehad voor dit bedrijf. Het is altijd een pre-ervaring die hij heeft. Goede strategie, rustige persoon. Dus dat zijn allemaal pre's die je hebt. Ben je een jonge hond en heb je een fantastisch wild idee, weet je, dan zeggen we toch allemaal als investeerder, weet je, maak het eerst maar een keer waar. Ja. Ik wil toch van jou weten, waar ben je nou echt het schip mee ingo? Echt het schip? Oké, dat zal ik vertellen. Er kwamen eens een keer een vader en een zoon bij me. En die hadden tweedehands handel in een loods. Ergens in de Flevopolder. Ze zochten €50.000 om datzelfde te kunnen doen op internet. En ik zei van, dat is toch helemaal niks. Tweedehands handel op internet, dat heb je toch tientallen initiatieven. Ik viel hem al om. En 2 jaar later belde mijn vader me op, meneer Sebas. En hij zei, ik heb net Marktplaats verkocht aan eBay. Voor €228 miljoen. En jij hebt dus net in? Dat heb ik niet gedaan. Ik heb een goede fles wijn opengetrokken. Ja. En ik dacht, Mintjes, dat heb je verkeerd gedaan. Ja. Soms weet je het niet. Maar wat is de klapper geweest? Wat is de klapper geweest? Nou, ik heb wel geïnvesteerd in initiatieven van studenten. Ik noem een initiatief als Ilse vroeger. Ja, de zoekmachine. De zoekmachine, dat is heel wat jaren terug. Een initiatief als vakantieveilingen. Misschien ook wel bekend. Allemaal initiatieven die door jonge mensen zijn opgezet. Met de nieuwe technieken. Met weinig geld opgezet. Maar ik zeg op mijn beurt, WhatsApp begon ook met $10.000. Ja. $10.000 zijn de jongens begonnen. Maar het is maar bij mij gekomen. Ja. Maar wat betekent het voor jou? Had je zorgen dat jouw yield dat mogelijk maar gaat? Nou ja, je doet het eigenlijk samen. Hè? Als je in een bedrijf stapt, dan is het ook een beetje jouw bedrijf. Als het goed gaat met het bedrijf, vier je het mee. Als het slecht gaat met het bedrijf, dan doe je ook wel eens een keer een oogje niet dicht. Samen bouw je het op, samen ga je naar de finish, of samen ga je ten onder. Ja, je bent ondernemer, dus het is spannend. Geesje, op het lijst, nou ik denk dat de mensen dit nou zorgen en die denken, hey, ik heb of een goed idee, of ik heb een bult yield en ik krijg geen rente. Nee. Wat moet ze dan wel? Nou, dan moet ik ze even eerst in op de site van, www, we noemen van de... Ja, BAN-Nederland.nl, BAN-Nederland.nl, de overkoepelende organisatie van Business Angels. Daar vind je allerlei netwerken. En gewoon even verder zien. Hè. Dus net, een ondernemer die zit ik langer terug. Hè. Dus die stopt net alleen nog maar op de bank nee-site. Maar even terugzetten, er zijn meer mogelijkheden. Okay. Dat is van belang. Tegen succes ook, maar de elektrische machines. Ja, misschien zullen we er nog wel eens in rijden. Dat zullen ze maar kennen, want ze komen hier al. Ja, dit begint voor jou morgen een speciale Olympisch Bindcafé met Jorrit Bergsma, Shinky Knecht en Jillet Anema. En we hebben het al jaren
zijn heel nog een vraag voor deze man. Stuur die naar bient@omroepfriesland.nl of Twitter. En broek je dan @omroepbient of broek je de hashtag Bient. Van nou een hele mooie jong verder.